Maasduinengebied is dit. En we zijn door immers in het Greun aan het struinen met een enorme camera. Of althans, een enorme lens. Dus we kijken of de goede man, of de iets interessants voorzien. Oh, wacht, er zijn er twee. Ja. Ja, wie kom ik toch? Oh. Hoppa. Hallo! Ja. Oh, wacht, hij had immers gelopen. Dit is misschien een... Jongens, het kan wat drassig zien. Ik heb maar een paar schoen bij me. Hij is maar een paar schoen bezig. Oh. Jongens, let op de flora, hè. Er stond een paddenstoel. Hoe leuk is dat dan? Ja, we lopen ons hier vast, jongens. Als ik nou vast zit dadelijk, kom je mij dan redden? Hey, ik loop. Ik denk dat we linksom moeten. Zit ze vast, jong? Kunnen die lui niet gewoon naar hier komen? Ja, dat kan ik vragen. Zo gauw als ik weer contact heb. Dat is wel heel spannend. Het kan natuurlijk ook zien dat ze vandoor zijn gekomen. En dat ze eigenlijk hetzelfde traject af hebben gelegd als wij. Oh, ja. Wie nemen ze dit ook alweer? Terug bij je af? Ik heb wel nog druk gevuld, Georg. Ja. Dat giet hem niet weer, jongens. Kijk. Ja. Kaplaars. Ik weet niet of ik dit ooit al meegemaakt heb in de geschiedenis van dit programma. Dat ik gewoon flap heen wat. Dat ik gewoon niet bij de lui kan komen. Dit ziet er veelbelovend uit. Oh, paddenstoel. Maar nou, Hoe zijn ze? Maurice, als er nog tips is. Ja. Ik probeer het te zien, maar... Je moet niet lopen. Mijn land is moe weer. Wat is er, mens? Hoe stuurt me nou naartoe? Kijk toch, zij het water. Het ruikt wel goed. Waar doe ik het nu enorm voor gestiekt dan? Ja, ja. Hey. Hey, zo. Hey. Ja, toch zongen zien, hè? Ja, die stonden hier net, ja. En dan zien ze hem gepleit. Ja.
Ik heb ze in het vizier. We hebben al bijna een aflevering erop zitten. Kent ze nog bijhouden, Mitch? Nee. Goedemorgen. Hallo. Oeh, nog meer water. Nou, we zijn er bijna. Goedemorgen. Goedemorgen. Kennen we Limburgs praten met elkaar? Jo, jo. Ja? Zo. Bas van der Zwaan. Hoi, maatveegjes. Oh, wacht. Ja, Dan ziet je dan ziet je de matvestjes die bij mij in de hoek woont. precies. Ja, dat kijk door kumpje aan. Wie worden door het gebied aan het rijden en wie zoeken ook heel aandachtig met de camera. Ja. Heb je wat gevangen? Gevangen, gefotografeerd. Ja, maar dat voor de Ja. lens gevangen. Ja, we komen hier regelmatig. Je ziet dit gebied zit bekend met name orchideeën, maar die zijn nu bijna allemaal uitgebloeid. En zo'n wat zeldzamere heisoorten. De vendelheistijde, daar ben ik net mee bezig, met bijna uitgebloeid nu. Dus ja, zo'n vangen had hij wel wat. Nou, ik moet zeggen, ik kom hier ook heel druk, want hij doorloopt ook in de paard. En volgens mij ziet je van die paard afgekomen net, of niet? Nou ja, hij stukje verder door. Dus het verlengde van de Hallo. Hanekerweg. Hoi, Wat Bas. trap hij in? Diepe plas kennen we die ook een keer. Ja, nou ja. Ja, En dan moeten ze eigenlijk hoogum van ja, elkaar. een paar meter. Ja, maar hoe lang woont je nou in de buurt? Sinds 17, dus 6 jaar al. Kijk, erg hè, dat we elkaar nog nooit ontmoet hebben dan. Die Ja, vrouw die hebben we wil wel in de eens, stad wonen, hè? Die vrouw hebben we wel eens getroffen bij, Ja. bij Marielle en Ritsaert. Ja. Van het wijngoed. Hey, Ja. Ja. Hey, ziet je nou ook bewust op deze plek gewoon wonen in verband met ook liefde voor de natuur? Ja. Bewust, ja. En we zijn er heel blij mee. Dat Ja. was mijn volgende vraag, hoe bevalt het? Ja, dus we Ja. hoeven nergens meer met een auto hier. We stappen gewoon toe zoet en we lopen het gebied in. Dus dat doen we bijna iedere dag. Nou, als een mazzel is, kun je van alle handen leuks tegen. Hagedissen die niet op alle plekken voorkomen. Heb je inmiddels alles al een beetje gezien wat er zit? Heel veel wel. Maar nog, elke dag Maar- komen we nieuwe dingen tegen. Ja. Wat was het laatste cadeautje dan? Het Oh, cadeautje. het laatste cadeautje, heb zit er nog een foto van op staan. Een vleesetende plant, hey. Misschien moest ze Zoals- even omlopen met, anders zoals dan kijken zie of je het ik hem, schermpje in de zon. Nou, dus die staat er tegenover staat een verwilderde vleesetende plant. Die bekertjes die vollopen met water. Ja, Dus er staat er tegenover, die komt eigenlijk uit Noord-Amerika. Maar er is er eentje terechtgekomen, wie weet ik niet, maar die overleven Moet hier even wel. zoeken, Omdat het door is- klimaat goed is. Het klimaat is vergelijkbaar met Noord-Amerika, dus dat zal het wel gaan redden. Kent ze het zien? Of, Maar voor zich vermenigvuldigd, dat is even de vraag. Moet Er staat er misschien eentje even door Ja, nou. draait ze altijd. Naar de andere ja kant, dat is dan hoor. de klopt. hamvraag. Hè? Wie is de heet Zit dat het terechtgekomen? Dat is dus ook een vraag. Ze gaat op de kost. Ze kunnen hier dus inderdaad wel in bleuk komen. Ze produceren zo, dus het kan ook door vogels hier naartoe getransporteerd zien. Het leed te wie daar van het paard dat het per ongeluk met auto's is Ja, maar meegekomen. het is Of, net als hier in dit gebied Ja. is er ook heel veel orchideeën en je steekt dwergwillig en zo. En dat is waarschijnlijk met meeactiviteiten meegekomen. Dat is wel het sterke vermoeden. Ja.
Nou, was kort maar krachtig, hè? Ja. Was Ja, maar wel moet- echt verlopen, hè? Ja, nee, maar dat is wel leuk, want nou hebben we elkaar toch een beetje leren Ja, kennen. dat kennen we elkaar. Ja. Hè? En, Volgende keer zwijgen we. ja, dat is goed. En dan zweeg ik terug. Maar je ziet allebei net zo fanatiek volgens mij, of niet? Ja. Ja. Dat kunnen we al jarenlang. We We hebben zijn vroeger als duiker begonnen onder water fotografie. met onderwaterfotografie. Ja. Maar ja, toen qua gezondheidsklachten vanwege mijn man ging dat niet meer door en moesten we overstappen op de natuur.